Het is druk bij de Apple-winkels. Mensen lezen graag dagen in de rigen om als eerste in bezit te komen van de nieuwe iPhone. In Ljouwt is het zo druk net. Wij Friesen zijn toch dan wat behoudener. Wel zie je dat het ontzettend veel aandacht trekt en dat mensen ontzettend geïnteresseerd zijn. Maar toch is ook hier de belangstelling grut. Inderdaad, de wachtlijsten zijn behoorlijk. En mensen kunnen niet wachten tot die binnen is. Het nieuwe toestel loopt weer een soort nieuwsgierige mensen in de winkel in. Elke nieuw wil weten hoe het eruit ziet. Is het wat? Het lijkt wel wat, ja. Ik heb hem ook al besteld, maar ik wou hem eventjes in de hand hebben. Kijk hoe hij in het echt eruit ziet en voelt. En het ziet er wel goed uit. Maar Johan, we net hier of wat? Hey, ik heb een andere. Wat is dat? Dat is OnePlus One. Prijs-kwaliteitsverhouding ligt wat anders. De nieuwe iPhone zou ik voort alweer een probleem hebben. Hij boegt tro in de boezen. De Plus die heeft inderdaad gewoon als nadeel dat hij kan buigen, klopt. Maar is dat problematisch? Ik heb hem nog niet gezien en ik heb de filmpjes gezien, maar je moet wel behoorlijk veel kracht zetten. En volgens mij gebeurt dat met een groot apparaat wat van aluminium is. Ja, het moet licht zijn, het moet dun zijn. Ja, dus dan heb je als nadeel dat het kan buigen. Kroem of net, mensen willen hem graag gaan. Ik vind hem wel mooi. Ik zie hem wel zitten. Dus ik denk wel dat ik hem misschien wel ga bestellen, ja. Ik heb nu een iPhone 4 en de iPhone 6 die ziet er wel goed uit. Dat lijkt wel een beetje meer op Samsung dit keer, dus ja. Is dat positief of is dat negatief? Ja, aan de ene kant ook wel weer positief, maar wel een beetje naapen, maar weet je wel. Maar ik vind hem wel mooi.